Nienke Kamelijns heel goed in de stok en doet nog een goede uitvoering. Gaat richting dat balletje. En ik denk dat zij dus gewoon mee gaat die finale in. Dus we hebben gewoon een Hollandse meisje ook nog in de finale. Dus we maken 1 centimeter verder. Bijna 8 meter 17, want dan staat ze op het podium. Als dat niet nog. En Jooske zit goed in de stok en de tijd geklimmen, ja! En ik denk dat ze gewoon een paar 7 meter verder gaat hier. Ik denk inderdaad dat ze zichzelf weer even verbetert en dat ze het weer moeilijker maakt voor de andere meiden. Wat een mooie sprong bij de ouders. Als ze 10 meter binnen hebben, dat balletje ligt op 9,40 meter. Ja, dan gaan we zeker 10 meter. Ja. En wat een mooie sprong. En ik wist wel dat hij dat sprong. En inderdaad, wat een uitsprong. Sanne Kazan is dit dus de afstand waar zij op moeten gaan richting de sprong. Maar wat gaat zien ze ons laten zien? Een hele mooie sprong. Hij zit goed in de stok en hij gaat helemaal naar het topje. Ik denk niet dat het voor mij een balletje is, maar hier laat hij toch gewoon even zien. En hij gaat weer in de finale. En hij gaat weer in de finale, denk ik. Een paar centimeter en dan gaat ook nog een heel eind uit de richting. Daar gaan we dan weer even wat voorzien. En wat gaat Nienke wel in deze tijd te klimmen? Ja, ze maakt hier een prima sprong van. Gaat ook misschien wel richting die afstand van Helene van der Knaap. Die 7 meter 67, dat zal het toch net. Stefan Oostrom, die zit ook weer heel mooi in de stok en die kan gaan klimmen. Wat gaat ze doen? Ze gaat weer richting haar eigen afstand, maar helaas gaat ze een beetje naar rechts. Ja, had ze rechterover gegaan, dan had ze denk ik nog verder door. Knap hoor. Dus dan gaat Fiona eerst. En ze zit heel goed in de stok en dan gaat ze naast het paaltje, dit is het ergst van me. Je kijkt even naar Poppen en Albert, wat is dit? Wat is nog in jullie handen? Ja, dit wordt spannend. Dit wordt heel erg spannend. En als het verder is, mag Gemma het nog een keer gaan proberen. Wat is dit? Ja, erg mooi, maar het zat er natuurlijk wel aan. En ik denk, als de lijntjes ook enigszins goed liggen, dan kan je hier de eerste 9 meter sprong hebben. En maakt het er toch Daniel en Jurrit weer moeilijk.